Oh mijn god, er is nieuw Pokémon Sun and Moon nieuws. Laten we een video maken. Ja mensen, mijn naam is DeMetLuigi en er blijft maar nieuw Pokémon Sun and Moon nieuws komen. Binnenkomt. Komt er voor Coral ook alweer Pokémon Sun and Moon nieuws. En we hebben nu een trailertje en dat is super gezellig. Deze trailer was wel wat korter dan andere trailers, want ik verwacht ook dat de Pokémon Sun and Moon nieuws nu wat zal afnemen. Aangezien het nog maar twee maanden zijn voordat de volgende games komen. Voordat Pokémon Sun and Moon uitkomt. En ik ben er zoals altijd fucking hype voor. Oh wacht, je mag geen scheldwoorden zeggen vanwege dat nieuwe YouTube ding. Nu ga ik waarschijnlijk dood. Ach ja, fuck it. Ik zeg gewoon wat ik wil zeggen. Want dat recht heb ik als een mens. En ik heb ook het recht om jullie te entertainen met het nieuwe Pokémon Sun and Moon nieuws. We kregen in de trailer een nieuwe Alola vorm te zien en holy shit, het is een Alola Rattata. Dit is wat je krijgt als je Rattata dood laat gaan in een Pokémon Christian Let's Play serie. Psst, kijk mijn series! En deze Pokémon is echt heel erg cool, want ik bedoel, kijk naar hem, het is gewoon de alledaagse Rattata, maar dan cooler. Met een leuke kleine snor! Hij is nu een Dark Normal type met de ability Gluttony en Hustle. Ook hebben we hier meer informatie over de Z-moves, want wat blijkt, blijkbaar zijn er sommige Pokémon die hun eigen Z-move hebben. En Alola Raichu heeft bijvoorbeeld zijn eigen Z-move en dat is Stoked Spark Server. En deze move ziet er fucking cool uit. Ik bedoel, zie die gozer surfen. Hij gaat er gewoon echt voor om lekker te surfen. Nou heb ik een echte reden om een Alola Raichu te krijgen voor deze move. En we krijgen nu te horen dat we ook nog iets extra's krijgen als we Pokémon Sun and Moon snel kopen. Dus als je hem bijvoorbeeld op de eerste dag koopt. Je kan dus een Munchlax krijgen als een cadeau bij het spel. Een in-game Munchlax die je via Mystery Gift kan krijgen. En het speciale aan deze Munchlax is dat als hij evolueert je hem de Snorlium Z moet geven. Dat is blijkbaar een van de stenen waarmee de Z-moves activeert. En dan doet Snorlax zijn hele eigen unieke Z-move. Dat is fucking vet. Niet alleen krijg je een Munchlax dat uiteindelijk een geweldige Snorlax wordt aan het begin van de game. Je krijgt ook nog eens gewoon zijn Z-move erbij. Wat echt geweldig is. En kan ik gewoon even zeggen hoe fucking creepy Snorlax eruit ziet als hij zijn Z-move activeert. Dit is creepypasta materiaal hier zo. Dus dat was wel zo'n beetje het nieuws van vandaag. Het was niet heel veel nieuws, maar dat kan ik ook wel begrijpen. Want zoals ik net al zei aan het begin van de video, Pokémon Sun and Moon is nog maar 2 maanden weg. Dus je kan nu wel verwachten dat ze een beetje gaan minderen met het nieuws wat ze gaan brengen. Dus ja, misschien is dit een van de laatste paar trailers die we krijgen. Wat ik ook wel weer niet verwacht. Maar we weten het niet. Dus vonden jullie deze video leuk? Geef dan een like. Abonneer ze ook wel leuk zijn. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Bye bye.